not looking back. Eyes on the freeway, Bonnie and Clyde. A classic cliche, we're on the run. This is what we waited for. Oh yeah. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Be free. Welkom bij Stirling Castle. We zijn hier nog steeds met het zonnetje. Ja, en welkom bij een nieuwe vlog. Ja. En nog altijd het prachtige weer bij ons. Ja, chanceurs zijn we. Ja, we hebben al echt een paar weken chance. Geen Schots weer. Ingaan met de windstraat. Ja. Dus maar ja, na 2 weken. Ja. Geen kasteel. En we terug een kasteel. Kunnen we natuurlijk niet laten, hè. Nee. Zoals in elk kasteel waren er altijd grote banketten en daar heb je een capabele keuken voor nodig. Kleine meisjes hier toen nog. Echt wel heel leuk om te zien. My hair in the wear. Ik zal het even vasthouden. Op vulkanisch gesteente is hier het Stirling kasteel gebouwd. Stirling kasteel heeft honderden jaren is het het verblijf geweest van de Schotse koningshuis. Alle Jacobussen in de bloedlijn hebben hier gewoond. Het meeste van de grote bebouwingen is van Jacobus IV. Dat zullen we later zien. King's Hall, de kitchens. Kitchens waren trouwens ook wel leuk om te zien. Voor de grote banketten. Een groot deel van de muren is nog origineel. En de Northgate is nog origineel. Ja, de rest gaan jullie zo zien.
werden leeuwen gehouden. Clothing as part of her pay. She gets her accommodation, her food, and she gets an ale allowance of 8 pints a day. Great job. Okay, and in case you think she's always drunk, that's light ale. Queen Marjolein. Ja, chef. Welkom in de Great Hall. Hoe is het kasteel? Prachtig. Wauw, enorm. Supermooi, supermooi. En ja, hier dus de Great Hall. We hebben net al de verblijven gezien van de King en Queen. En die hadden het goed. Superleuk ook trouwens. De uitleg van het personeel. Ze doen het echt superleuk. Heel erg mooi. Een kostuum en super. Dat was het kasteel. Supermooi. Kom er nou in, mate. Oei oei, wat heb ik gedaan? How are you doing, Jill? Hello. How are you doing? I see that one coming. Ik liep net richting de cellen en er stond wat ik dacht een standbeeld. Dat was dus niet. Die zegt ineens hallo. Ik schrik me rot. Maar het is straks onze gids. Naughty boy. That's without a license. Very shortly. Where are you from, Crystal? Belgium. That would explain it. You're a villain, you're a vagrant, you're a funny-headed wee carbuncle in the big baldy backside of humanity. I, incidentally, am the big baldy backside of humanity. That's another story. And one of these days, I'm afraid, Christoph, I'm going to have to brand you. See, this had the added advantage of leaving a recognisable mark in his flesh, so we'd know he was a troublemaker if ever he came back. Notice your maul isn't arguing. I'll tie you to the back of a cart, strip you to the waist, we'll miss that bit out, it's drafty in here, whip you the length and breadth of the royal borough, flaying your flesh with the taws, tightened and knotted by my own fair hand. It's all available in the gift shop. Manacles locked tight around your neck, leaving you to the mercy of the mob and our wonderful Scottish weather. And then, Christoph, then that's my favourite part. Do you know what my favourite part was? Because you're about to find out. As I hold you ever so gently by the ear, lead you down Broad Street, and with
with a big smile in my face, I'll nail you with a rusty pen to the jailhouse door and watch as with your hands tied tight behind your back, you'll be left slowly and painfully to tear yourself free. What do you mean, ooh, am I torturer? What did you think I was going to do? Tickle him? Those were the days. Justice was seen to be done, and criminals like yourself, well, I think you get the point. Get the point. No, puns lose a lot in translation. All that's changed now, though. Ever since all these liberals and reformers took over. Ever since they built this place, this hotel. But poor old John, the Home Secretary, that I am to be appointed to the newly created post of Inspector of Prisons for all of Scotland. Congratulations. Yes, I'm overwhelmed by your spontaneity. This is a great opportunity for myself and my fellow reformers to impress upon public and Parliament alike the need for change and improvement within our prison system. Now you may wonder why change is necessary. Sadly, to answer that, you need only cast your gaze for a moment at the toll booth across the street, the worst prison in Britain. More there, they say, die of the dirt than ever did by the hangman's rope. And it should be no surprise that that wretched place is remembered by the people of Stirling not as a palace of justice, as it should be, but instead as a breeding ground for new forms of vice, villainy, and quite justified resentment. Yet despite that woeful reputation, there are still those in Stirling's council who would oppose the toll booth's closure and our building of this new reform prison to take its place. So is it? Het zijn de vrouwencellen, maar het beste van al is de acteur die heel de uitleg doet. Fantastisch. Ah, dit is toch goed. En vond dat zo om in een huwelijk te zitten. I was desperate. For one stinking loaf of bread, they wanted to be in here with thieves and murderers. They wanted to transport me to the other side of the world to labour and perish in Australia, but they're not going to take me. Return to your cell. He's no taking me to yours. Are you part of the prison party that's in this part of the prison looking for the other part of the prison where the other part of the prison party is? I hope you are. I don't want to say that again. Follow me. I'll take you to see Mr. Hill. He's off to become Inspector of Prisons in Wales now. This way, please. Quick as you can. I say, my friends, fancy meeting you again. You know, it hardly seems like 10 years since we spoke in my office. And if I dare say so, ladies, you haven't aged a day. Your dress sentence hasn't improved, but we can't have it. Those 10 years have been vitally important in establishing an effective and efficient prison service here in Scotland. This jail was one of the last of its kind to be built, and I'm assured by the Governor, Mr. Campbell, that as long as these stout walls remain, this place will be an example to the world of reform in action. We may be sure that by our efforts, by prayer, and by the simple virtue of hard work, many of those who have entered these chambers as criminals have departed them as honest citizens. Begging without a license. Dus ik was een bedelaar zonder toestemming. 7. U mag altijd de centjes storten op 27 32 00 507 920 puntje. Dank u wel voor de bijdrage.
Arme drommel. De cameravrouw, die doet allemaal centjes op. Dus ik moet altijd bedelen voor meer. Ik weet van niks. Ik weet van niks. Nee. Allee, ik ga hem er eens uit helpen. Welkom terug in Leithen. Innerleithen. Ja, al Ja. die Schotse namen hier. Maar we zijn terug, want het is hier zo fantastisch. We zijn ook het is niet echt een dorp, maar een plekje verder gaan fietsen in... Het Glenteres? Glenteres. Het stadje of dorpje heet Peebles. Ja, ook heel leuk. Ja. Wat meer flowtrails. Ja. Dus als je wat easier trails voor wat meer beginners, als je daar nog op zoek staat. En ook, er zijn ook natuurlijk een paar zeer stevige, uitdagende afdalingen. Dus de papa's los kunnen ook plezier maken, maar je kunt er ook als familie samen plezier maken. Inderdaad. Zeker de moeite waard. Maar wij verkiezen toch om hier op golfje te rijden, want het is hier, we hebben nog altijd niet alle trails gedaan. Nee! En we gaan er straks ook nog een nieuwe, die hebben we gisteren ontdekt. Ja. Superleuk, die gaan we ook nog laten zien. Ja. Maar we zijn nu aan Underdog. Underdog. Een van de wat stijlere, technischere trails. Heel nieuw. Hij is nog Ja. maar een week of 3 open, zolang als wij hier Inderdaad. zijn dus. Dus en echt fantastisch. Ja. En we zijn blij dat we mee mogen hier rijden. Ja. En straks komen wat meer de uitzichten. Dus ja, ik zou zeggen geniet van deze en ook van de volgende. Maar daar komen we zo weer op terug. Zo is dat. Cheers! Take 2! Zijn we terug in Canada? Ja! Alright, here we go.
Alles aan de dag. Superleuk. De eerste keer dacht ik, en nu denk ik al, Maar ons laatste trailtje van vandaag. Ja. Feed the pony. I love feed the pony. Voor onze Schotse vrienden. ja. Die zullen het wel snappen. Ja. En anders zoeken jullie maar op. Ja. Maar goed, het is een leuke trail. Het is een zeer leuke trail. Ja. En daar ligt hem trouwens. Een beetje verstopt. Feed the pony. Met... Dat was ons Schotland tripje. Ja. Super geamuseerd. Ja, het was echt fantastisch. Super vette trails. Ja. Vandaag nog een fantastische tour gereden. Ja. Heerlijk, Het echt is vette geweldig. afdalingen, onze favorieten, bijna allemaal. Ja, op eentje na, we hadden ons eigenlijk laten verlaten door iemand anders, maar Dat viel dan toch tegen. Ja, echt geweldig hier om te fietsen. Zeker een aanrader Ja. om hier naartoe te komen. Ik zou het zeker doen. Het is, Niet twijfelen, gewoon doen. het is goedkoop voor de boodschappen. Je kunt hier redelijk goedkoop slapen overal. Ja. Super vriendelijke mensen, top ja. trails. Je kunt ze zelf allemaal klimmen, alles is makkelijk te vinden. Ja, En anders helpen ze je wel hier. daarom. Dus zeker de moeite waard om naartoe te komen. We komen zeker nog eens terug naar hier. Yes! En we stonden vannacht aan een leuk plekje aan het water hier, aan Ja. de Inner, aan de Leithen. Er zitten wel mensen, die proberen er wel uit te halen. Ja, en ik heb al een jurk aan, dus ik ben al helemaal in het zomerseizoen Ja, beland. Dus ja. En jij met je korte broek. Maar goed, ja Dus- ik heb nog wat fietskleding aan. dat is waar. We bedanken jullie weer voor het kijken. Ja, want we gaan nu terug naar België rijden en dat is weer dezelfde weg, dus Dat geloven jullie denk ik ook ja, wel. voilà, daarom. We zien jullie terug
Ja, in België. volgende Samen met week. ons ventje. Ja, inderdaad. We kijken er naar uit om hem terug te zien. Ja. Dus volgende week is er gewoon terug een nieuwe vlog. Ja. En ja, ik zou zeggen hartelijk bedankt om te kijken. Tot volgende week. En nog een fijn weekend. Dat ook. Vergeet geen duimpje te geven. Dat ook. En doei. Cheers. Cheers.